gewoon dit af. Ja. Het ziet er echt zo cool uit. Hi man. Ja, maar je kan ze niet laten zitten, maar als ze agressief worden. Kom erbij, hè? Kom je erbij, hè? Nee. Kijk, sst. Deur dicht, hè, Jesse? Jesse? Chris, sorry, Chris. Oh, wat cool. Maar stikken ze dan helemaal gelijk? Ik weet het niet. Ik loop ernaar. Attack of the bees. Ah, shit, de vliegt in boven me. Ik ben bang hoor. Jongens, stop het, jongens. Ik ben wel benieuwd hoe die koningin eruit ziet, zeg maar. Maar dat gaan we niet echt zien. Die is heel groot. Nee, die ligt in het midden, een beetje. Ja, dat is gewoon dezelfde als de rest. Hij is groter, maar hij is groter. Hier is het Precarion. Ja. Mooi huis wel, hè? Ja, net. Ja. En je komt gewoon even langs. Ja. Gezellig. Maar ik wilde persoon op de computer spelen. Je bent altijd welkom, jongen. Altijd. Het is in dat gat. Ja. Dat hele kleine gat. Ja, ik snap het ook niet. Een beetje raar, maar ik snap het wel. Oh, dus de eerste. Ja, hier ook. Ja. Dat is het roesje. Ah. Het roesje. Dit is de waarschuwing. Anesthesie. Ja. Ja, dan worden ze rustig gemaakt. Een beetje pech. Nest een beetje aardig ontwikkeld is. Ja. Tussen de 5 en de 10.000 exemplaren. Zo. 5 à 10.000. Doe het voor allemaal. Ja. Nou, kijk, deze die valt ook onder 10.000. Ja. Daar, ja. Ja. Boom. Yes. Zo zijn er wel meer, die hier en van de kleine signalen die over die overleven. Ja, ze zien daar niet. Hou af en toe, krijg je ook wel eens een bijtje. Die voel je zo naar buiten werken. Dat zou echt een rekening doen. Maar ja, misschien zo. Heel af en toe op het terras heb je wel eens een klok in de boom met de planten. Ja.